Vaste Radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Kijk naar Paramaribo en daar heb ik nu de minister van Transport, Communicatie en Toerisme, TCT. Dat is minister Albert Jubitana. Hij is deze week in het nieuws geweest omdat SLM met ontzettend veel schulden kampt, 102 miljoen US dollar. En ze hebben een nieuwe directeur en ja, die man komt uit Nederland en dat is niet bij iedereen in goede aarde gevallen in Suriname, heb ik begrepen. Minister, hoe gaat het met de SLM, om daarmee te beginnen? Nou, goedenavond meneer Pinas en ook de luisteraars natuurlijk. U stelt mij de vraag over hoe dat is gevallen bij de... Ja, ik denk, ja, ik gewoon, hoe gaat het met de SLM? Dat is de eerste vraag die ik stel. Oh, met de SLM? Ja. We zijn nu in een fase waarbij we een doorstart moeten maken. Toch? Omdat we kennen allemaal nu de schuldpositie van de SLM. En we weten nu ondertussen wat er allemaal moet gebeuren. En de aandeelhouder heeft ook na intensief beraad, niet één keer, een aantal keren, ook na presentaties van SLM, de raad van commissarissen, de directie en het interim team gezegd van... We zullen dit bedrijf redden, maar er moet een plan komen nu, uiteindelijk. Dus dat is de situatie en ik meen, althans als ik het zo mag verwoorden, het sentiment ligt heel gevoelig. Een deel zegt, dat hebben we ook allemaal kunnen vernemen uit zowel social media als andere kanalen. Van anderen zeggen, ja, we moeten het bedrijf redden. Anderen weer die zeggen van, nou, einde maken aan het bedrijf, maar uiteindelijk hebben wij een besluit genomen dat gebaseerd is op voortgang. En natuurlijk hou je rekening met de situatie, niet alleen hier, maar ook in de wereld. Wat de pandemie allemaal, wat voor impact het heeft gehad. Ja, en dat is bijna funes voor de SLM, toch? Het staat al in de rode cijfers en er kwam een pandemie, dus er was bijna niks meer van de SLM. Dat kan je zo stellen, maar uiteindelijk er zijn opportunities. En ik ben niet een zwartkijker. Natuurlijk moet je realistisch blijven. Wat zijn de kansen? En je moet richting gaan het bedrijf gezond te maken. Er zijn een aantal opportunities. We moeten uit de andere vat gaan tappen. Kijk maar naar de oliebusiness. Ik heb dat ook kenbaar gemaakt. Dat zal ik ook hier droppen. Wanneer we praten over de investeringen die de oliemaatschappijen per jaar plegen, wat blijft achter in Suriname, moeten wij ons deel niet gaan opeisen in plaats van zitten wachten. Ja, Total is een oliemaatschappij die vanuit Frankrijk opereert, althans daar is de headquarter. Dus we moeten zaken met ze gaan bespreken en dat moet de SLM gaan doen. Toch? En dan hebben we ook nog een vraagstuk, althans een opmerking, ook want de druk vanuit de diaspora om ook, het doel om het ook een steentje bij te dragen, heb ik ook, mag je weten. Eergisteren had ik overleg met de raad, maar ook de directie onder nu de huidige leiding. En ik heb gezegd, nou, de diaspora moet niet alleen schreeuwen van het bedrijf redden, vlieg dan ook inderdaad SLM. Toch? Het moet bij ons zelf, het moet bij ons beginnen. We kunnen dingen niet schreeuwen en we doen het tegenovergestelde. Ik voel me geroepen om voor diaspora te antwoorden. De meeste vrienden... maakt niet uit, maar de meeste vrienden en mensen die ik ken, die vliegen niet snel met de SLM, omdat SLM altijd vertraging heeft. Je weet niet wanneer je terug mag en dat soort dingen. Het is wel lekker eten aan boord ten opzichte van KLM, maar voor de rest is het niet zeker. Daarom is het dan de opdracht vanuit de aandeelhouder. Zorg ervoor dat geloof, het vertrouwen, die zekerheid, dat daarin heel spoedig een positieve verandering in komt. Dat is een keiharde doelstelling. Oké. Ik denk 102 miljoen euro. Dat is heel veel geld, minister. Die schuld bouw je niet op in een dag of in een jaar. Het is jaren mismanagement, lijkt mij hier. Ja, het is een opeenhoping, geaccumuleerd. Dus
nogmaals, ik heb heel, over hier, heel veel al hierover gezegd. Ik wil niet in herhaling treden. We moeten nu, we hebben gezegd, we maken hier aan een stop. Ik heb ook aangegeven dat de politiek zich met de bedrijfsvoering, de operationele bedrijfsvoering, dat de politiek zich daar niet mee bemoeit. We zijn politiek gekozen, het volk wil verbetering. En het beleid dat we moeten gaan uitstippelen is van waaruit ik nu zaken benader. Het bedrijf moet gedraaid worden op rendement. En dat moet een doelstelling zijn. En dat geldt ook, de CEO bijvoorbeeld, die heeft key performance indicator meegehaald in zijn contract. En als dat voor hem geldt, zal dat ook moeten doorsijpelen naar beneden. Dus ja, het is een heel andere aanpak. Het zal zich moeten bewijzen, maar we hebben alle geloof en het vertrouwen in dat dat wel kan, toch? Oké. Ik denk, als een bedrijf zo ziek is, zoveel schulden, ja, waarom laat je hem niet omvallen of privatiseer dat ding en dan ben je vanaf? Nou, je kan verschillende kanten opgaan natuurlijk. En nogmaals, meneer Pinas, dat zijn zaken die uiteindelijk ook overzichtelijk gemaakt moeten worden. En ook voorgelegd moeten worden. Want dat heeft de president ook aangegeven in een aantal statements. Kijk, een aantal zaken, bedrijven die niet goed gaan, wat gaan we ermee doen? Maar uiteindelijk is hier nogmaals na intensief heel kritisch, heel, ik zal het zo noemen, goede, heftige discussies ook binnen de regering, vakministeries, dat we zaken op een rijtje hebben gezet en natuurlijk aangevoerd door de president. En dan neem je alles ook mee. Wat nogmaals, los van mismanagement de jaren heen en wat waarmee de situatie die wij waarmee we nu te maken hebben. Maar de richting die u aangeeft, nou, het zijn zaken die in de toekomst wellicht bespreekbaar gemaakt moeten worden, toch? Ja, want u kunt niet blijven subsidiëren, toch? U kunt niet blijven trekken aan een doodpaard, denk ik. Ja, dat is zeker geen onterechte opmerking. Maar daarom nogmaals zitten we nu. Ik weet dat de directie nu een als opdracht heeft om binnen een week tot twee, want ze zijn al 4 december mee bezig, dat ze het herstelplan presenteren. We zeggen altijd fly on Tristram's wing, SLM, SLM, hè. Er is zo'n, die directeur, er is zo'n nieuwe CEO benoemd bij de SLM, dat is zo'n, de Nederlander Paul de Haan. Zijn er allemaal normale bedrijven, dus kunnen jullie niemand in Suriname vinden om SLM gezond te maken en te leiden? Ik zou die vraag niet zo zwart willen beantwoorden, hoor, want er zijn genoeg mensen met een ander paspoort die werken voor SLM, dus ik denk dat we moeten afstappen van het idee om dit soort opmerkingen te maken. Ja? Dan is, we zouden die vraag ook anders kunnen omkeren, toch? Maar ik denk het sentiment moeten we er buiten houden. We hebben dit soort zaken niet nodig. Ja? Ga maar een onderzoek doen hoeveel mensen met een ander paspoort binnen SLM werken. Dan wordt deze vraag misschien moeten dan anders gesteld worden. En als we kijken naar de geschiedenis van SLM, of zeg maar de afgelopen 20 jaar, dan kunnen we ook andere conclusies eruit trekken. Dus ik vind dit niet een punt van discussie. Het punt is nu, hoe gaan wij SLM nu redden? En als daarbij expertise nodig is die naar binnen gehaald moet worden, dat is wat we hebben gedaan. Ja, maar u begrijpt, u kent de sentimenten in Suriname. Ik ben er niet bij, maar u weet wel, Suriname, SLM, sentimenten, ja. Buitenlander, dat bedoel ik. Ja, ik ken dat, maar het is niet iets dat ik wil blijven voeden. We moeten, okay. Wij als Suriname moeten elkaar, we moeten de handen ook in de eigen boezem steken. We moeten elkaar in de spiegel kunnen aankijken en zeggen, wel, heb ik dit besluit genomen op basis waarvan, toch? En zitten we op één lijn. En dat is zeker in dit geval zo. En nogmaals, het is niet dat we over één nacht ijs zijn gegaan. Het heeft de nodige discussies teweeg gebracht. En
ik ben de laatste die het sentiment wil gaan voeden, omdat de wereld is anders geworden. Ja, ja. Ja, de wereld rekent af met allerlei van dit soort opmerkingen, waar we gaan naar diversiteit. Ik noem het hokjesdenken. Pardon? Hokjesdenken. De wereld rekent af met allerlei, al dit soort hokjesdenken. Ja. Maar wat voor opdracht, wat moet er nu gebeuren dan? Wat voor opdracht, u bent de baas, hè, van Faisalan, wat voor opdracht geeft u deze CEO mee? Wat moet hij doen? Hoe lang moet hij daar zitten en wanneer wil je resultaat zien concreet? Nou, binnen 3 jaar, of althans heeft een contract voor 3 jaar. Laat me daarop houden. En binnen 3 jaar moeten we van subsidie afstappen naar break-even en dan naar rendement. Kijk, het is one step at a time en we moeten rekening houden met de realiteit. Toch? Dus, maar er zijn opportunities. Dus, en die heeft hij ook meegenomen. En vrijdag hebben we een gesprek meeting gehad. En daar hebben ze dus ook alvast hetgeen al in contouren ligt. Maar dat zullen ze zelf presenteren. Kenbaar gemaakt. Dus het kan. Het kan. En het geloof is er. Die ondersteuning is er. En dat vooral die ondersteuning. In plaats van, kijk, je kan blijven geloven, maar je moet ook de stappen ondernemen. Dus die ondersteuning is er. U hebt natuurlijk ook, voordat hij aangetrokken werd, meneer Paul de Haan, CEO van SLM, hebt u ook zijn bedrijfsplan gezien? Wat sprak u zo aan in het bedrijfsplan dat u aan u gepresenteerd heeft? Het ging bij deze, we hebben niet 1 bedrijfsplan, laat me het zo zeggen, want we moeten wel de juiste informatie doorspelen. We hebben een interim team ook bij gehad en de heer Paul de Haan was onderdeel daarvan. Oh, het is een interim team ook uit Surinamers of, laat me het zo stellen, degenen die hier zijn, wonen. En dat was een plan vanuit de bestaande informatie en constateringen die er al zijn of waren vanuit het IATA-rapport, dat het bekende IATA-rapport onder andere. En ook zijn nieuwe inzichten om te gaan doen aan klantenbinding of aan gastenbinding, zoals je dat noemt. Dus dat zijn zaken die vanuit veel agressievere verkoopstrategie en revenue management. Dus dat zijn zaken waarvan je zegt, oké, als je die richting opgaat, veel agressiever de markt opgaan en je kansen gaan creëren. En geluk gaan afdwingen, dat zijn zaken die toen, althans mijn vertaalslag, waarvan ik zeg van, dat zijn geen dromen, dat zijn zaken die we zelf, we moeten gewoon uit onze stoel komen en het gaan doen. Hoe denken jullie over de Mid-Atlantische route? Want dat is heel winstgevend, maar er is geduchte concurrentie van TUI en KLM op die route, hè? Mid-Atlantisch, Paramaribo, Amsterdam, vice versa. SLM moet ook deel gaan uitmaken van de verbinding maken met strategische partners en wellicht deel uitmaken van allianties. En we moeten niet blijven hangen alleen op de Mid-Atlantische route. Ja. Dus ik heb dat ook kenbaar gemaakt bij de persconferentie. Er komen ook andere routes. Maar dat is ook voor de regering als beleid om verder uit te rollen. Ja, we praten over de Verenigde Arabische Emiraten die geïnteresseerd is in Suriname. Maar ook wij moeten andere markten gaan aanboren. Nou, dus ik heb al net genoemd Total. Er zijn daar opportunities. Dus nogmaals, hangen op de blijven op de Mid-Atlantische route met de focus alleen op Amsterdam. Ik denk niet dat dat is niet het beleid dan van het ministerie op dit moment. Oké, jullie willen veel meer dan Amsterdam. Ja, maar weet je, dan komt het weer. Jullie hebben geen vliegtuigen, jullie hebben geen kisten. Jullie lenen, huren, een leasen of een boeien. En boeien is in afspraak. En hoe wil u dat gaan doen dan, minister? Dat laat ik over. Zeker aan de komende presentatie van de directie en de raad van commissaris. Ik ben niet degene die nu het vooruit de doeken moet doen. Ik denk dat we dat moment ook moeten afwachten.
Bedoel je die boeien teruggestuurd naar die eigenaar? Dat klopt, dus dat is gebeurd. Dus nu hebben jullie niks, helemaal geen vliegtuig, niks toch? Ja, dat kunnen we zo stellen, maar we zijn daarom het plan toch, heer Pinas. Wat is in de pijplijn nu? Waar gaan jullie nu voor? Voor je Boeing, Airbus, A380? Nee, nogmaals, ik denk dat u van die verplichting moet ontslaan op dit moment. Omdat dat zeker de heren zelf, of althans de directie en de raad, dat binnenkort zullen presenteren. Ja, ja. Minister, als je SLM gezond wil maken, en dan zou je niet moeten schromen om harde maatregelen te nemen. Denk dan aan de andere bezuinigen, snijden in het personeelbestand bijvoorbeeld. Hoe kijkt u naar? Nou, u dwingt mij om weer in herhaling te treden, meneer Pina. Het valt niet in goede aarde wanneer ik heb gezegd, of de keren dat ik heb gezegd, het mes moet er uiteindelijk ook doorheen. Het personeel, het bedrijf zal gezamenlijk offers moeten brengen. Dus dat zijn zaken die ik heb gezegd of geuit. En het is niet om onaangenaam te zijn, maar met z'n allen gaan we die offers moeten brengen. Ja, ja, gaan kopperrollen bij de SLM binnenkort. Nou, dat zijn niet mijn bewoordingen. ik heb andere soort woorden, minister. Maak je niet druk. Je kan ja of nee zeggen, dan zijn we eens. We gaan kopperrollen binnenkort bij de SLM. Nee, ik beantwoord geen gesloten vragen. Maar u weet het, SLM is een bolwerk van partijloyalisten toch, in het verleden en in het heden? Nou, ik kijk er heel technisch naar. En degenen die vinden dat ze nog erin passen, zeker waarbij ook het sprake is waar het gaat een nieuwe wind waaien, dan zou je je stinker het best moeten doen om je plek nog te behouden. Oké. Okay. Tot besluit, minister, binnenkort weer voor Vlega, Dubai. Zoals u net zei. Je hebt het zelf gezegd, de Verenigde Arabische Emiraten. Ja, Dubai ja, zit erin. Ik zeg er is dat in de belangstelling is er. En ik wil ook daar, wanneer zaken zo ver zijn, zal ik die uit de doeken doen. Maar we moeten gaan kijken, omdat er van daaruit de vraag is naar zeker landbouwproducten en ja, zaken die ze daar niet hebben of kunnen planten. En wij moeten alvast kijken hoe wij dat allemaal gaan, hoe we daarop gaan inspelen. Ja, ja, want meestal praat u alleen maar over passagiers, terwijl ook cargo ontzettend belangrijk is. Ja, cargo heeft zich al bewezen in deze periode pandemie. Ja, zeker. Oké. Okay. Ja. Ja, nee, ik had het niet eens zo ver gezocht, maar daarom is het toch goed om met minister te praten. Minister, dat je de idee naar Boussino, in je boy in een maat, dan zonder Boussino heb je mij net gezegd. Mijn ouders, ik moet ze zien. Al is het één keer in de twee weken, maar in Vira lobby ook. Toch? Ja, ja, ja. En ik in Vira natuur, want het is eenmaal 24 uur daarna knallen, dus. Ja, ook ten die naar Boussia met denk je van mijn los den probleem. Ja, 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 want je hebt me gezegd, zondag zit hij bij je familie, in de jungle, je doet zijn drinkdrappen, kokori, kassiri, awara oko. Waar je het aan in je, no? Ja, ja, zeker weten, absoluut. Wie zat er minister toch? Ik heb het verloren. Ja, toch. Voor wat raad je in je boy? Zoma. Ik wil me niet daarmee associëren. Ik ben de echte, want ik kom echt uit het bos. Oh, dus hij zegt, Abasa betak en Achi Ingiboy van Kaskawanika, aan de echte Ingiboy. Oh, no, dat ben ik ook. Ik ben de echte. Ik ben de echte. Oké. Dus maar dat wou ik te zeggen. Je bent de echte one dus. Minister, we hebben een grand dank voor je tijd en toelichting. Ja, oké. Many thanks ook dat we daar dus een grapje kunnen maken. Je moet altijd blijven, minister, naast het harde werk. U moet lachen zo stress. Many thanks, meneer Pinas. Fijne avond. Dank je wel. Minister van Transport, Communicatie en Toerisme in Suriname, TCT. Dat is de man die de SLM in zijn portefeuille heeft. Dit is de Diaspora Talk hier bij de One and Only Living Radio. Luister naar Diaspora Talk. Zondag in de namiddag van 5 tot 10. Live op Radio Stanvaste. Presentatie Frans Pinas. Diaspora Talk.
Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.